Welkom bij Noordwijk TV, blikkie vooruit, editie 29. Nog 5 wedstrijden te gaan in de Jacks League, ook voor VV Noordwijk. We blikken nog even terug op de wedstrijd van afgelopen zaterdag, die thuis met 1-2 verloren ging tegen Excelsior Maassluis. Is er sprake van enige vermoeidheid binnen het team? Want een aantal spelers brachten niet wat ze misschien zouden willen en moeten brengen. Ik praat erover met Marcel Akerboom, assistent trainer bij VV Noordwijk en speler met een enorme staat van dienst. Hoe bevalt het hem, dat assistent trainerschap, en wat zijn zijn ambities voor de komende jaren bij VV Noordwijk? Ja, Marcel, jij bent als jeugdspeler bij Noordwijk rond je 12e volgens mij richting Ajax gegaan. Toen heb je bij Ajax bijna alle hoge jeugdelftallen gespeeld. Aanvoerder ook nog van, volgens mij, van een oranje team. Dan ga je voetballen bij Fortuna Sittard. Dan kom je via PEC Zwolle, Haarlem, bij Noordwijk terug. Dan maak je daar van alles mee. En dan word je opeens assistent trainer. Hoe verloopt zoiets in jouw hoofd eigenlijk? Hoe dat in mijn hoofd verloopt? Je hebt het volgens mij helemaal goed voor elkaar qua carrière. Dus complimenten daarvoor. Nee, dat zijn dus een geleidelijke weg. In het begin voetbal hier lekker. En dan schijn je op te vallen. Een aantal jaar in Amsterdam gespeeld. Naar Fortuna Sittard gegaan. En gaandeweg word je een stapje ouder. Uiteindelijk beland je hier dan. Hele leuke tijd gehad. Ik denk dat we een hele leuke groep hadden. Qua jongens. Dat ging heel veel met elkaar om. Beleving was goed. En dat klikte allemaal. Daar hebben we ook een aantal prijzen gewonnen. Dus dat was eigenlijk een hele mooie afsluiting van mijn carrière. Waarin het niet altijd voorspoedig verliep. Nadat ik gestopt ben, heb ik even nog 2 jaar bij het eerste meegelopen. 2 jaar ertussenuit geweest. Wel gewoon bij een senioren elftal gespeeld. Totdat Kees me vroeg om weer hier. Ja, en voetbal, dat blijf je altijd. Voetballen blijf je altijd. Dus dat blijft altijd kriebelen. Dus zodoende zijn we nu op het veld bezig met de jongens. Ja, want dan ben je sinds 4 jaar inderdaad assistent trainer bij VV Noordwijk. Samen met Kees doe je het. Met nadruk samen. Want Kees is ook een teamspeler, hè? Kees is zeker een teamspeler. Die cijfert zich denk ik ook weg. En die treedt ook niet heel graag op de voorgrond. Dus het is hartstikke fijn werken tot nu toe. Dus we blijven maar doorgaan. Ja, want je hebt nu de rol als assistent trainer bij VV Noordwijk. Volgend jaar ga je al je 5e seizoen in. Als jij op die bank zit, hoe beleef jij die wedstrijden? Want als je in het veld staat, is dat toch volgens mij veel anders? Nee, het is absoluut anders. In het veld is het zeker anders. Dan heb je toch een andere concentratie dan dat je daarnaast zit. Het overzicht is ook anders. Dus ik denk dat je als trainer, als assistent, je bent iets minder emotioneel betrokken erbij. Als speler, als je speelt, word je wat emotioneler. Je hebt denk ik wat kleinere visie. Je ziet wat minder. Dus wat ik zie, dat geef ik aan Kees door. En Kees weet het meestal op een mooie manier naar de jongens te vertalen. Oké, want die rolverdeling die is inderdaad duidelijk. Nu is het voor het eerst dat er weer een hele competitie kan worden afgerond. Het is 2 seizoenen vanwege corona niet doorgegaan. Je merkt nu richting het einde van de competitie dat er een aantal spelers af en toe een klein beetje doorheen zitten. Dat begrijp jij? Wat je zegt, dat is absoluut waar. We hebben een aantal aparte jaren achter de rug waarin er weinig voetbal is. Ik denk sowieso dat het een hele zware competitie is met die 34 wedstrijden. Dus je hebt gewoon alle jongens hard nodig. Ik denk dat iedereen blij is als we het zeg maar over 3,5 week goed kunnen afsluiten. En dat ze dan echt even de rust nodig hebben. Ja, want inderdaad, we sluiten af over 5 wedstrijden thuis tegen Quick Boys. Nou, tegen Quick Boys heb jij volgens mij nog wel eens een keer een heel mooi partijtje hier gespeeld. Een jaar of 10 geleden. Het was een hele spannende partij. Hè? De week ervoor gaven we het weg tegen Excelsior Maassluis. Wat altijd een lastige tegenstander voor Noordwijk is. En uiteindelijk is daar iets moois uit ontstaan. En een fantastische wedstrijd. Nog even terug dan met Noordwijk in de Jacks League. Die staan keurig in de middenmoot. Maar eigenlijk spelen we formeel nergens meer om. Merk je dat ook een klein beetje in het veld bij sommige spelers? Dat hopen we niet te zien. Uiteindelijk, weet je, als je van het veld afstapt, dan de meeste voldoening geeft het als je met z'n allen er alles aan hebt gedaan. Dat besef moet er gewoon bij de jongens zijn.
Dus je hebt een heel mooi jaar en die moet je ook heel mooi gaan afsluiten. Dus dat er iets minder spanning is, dat begrijp ik. Maar ja, je moet het gewoon mooi gaan afmaken. Dat verdient iedereen. Die jongens die blijven, die jongens die weggaan. Alle mensen die komen kijken, alle mensen die de technische staf, noem het allemaal. Maar iedereen die erbij betrokken is, die verdient dat. Dus aan de jongens de taak om dat op de juiste manier in te vullen. We hebben aanstaande zaterdag een wedstrijd thuis tegen AFC uit Amsterdam. Ik kan me nog herinneren als toeschouwer 2 maanden geleden dat jullie op de bank moeten hebben gedacht de eerste helft. Wat gebeurt hier? Nee, dat is een wedstrijd waarin je, dat vind ik dat het ons niet vaak gebeurt, maar dat je ja, de befaamde ondergrenzen, daar zak je dan doorheen en dan binnen 10 minuten kijken we elkaar aan en sta je 3-0 achter. Ja, dat zijn hele lastige 90 minuten dan voor iedereen. Dus ik neem aan dat iedereen beseft dat zaterdag niet de bedoeling is. Inderdaad, want zaterdag moeten er wel een beetje revanchegevoelens heersen bij de selectie van Noordwijk. En gaan jullie het daar nog met de staf over hebben tegen de spelersgroep? Dat is van de week al benoemd. En kijk, de wedstrijd AFC is ook een voorbeeld geweest voor niet alleen voor aankomende zaterdag, maar ook voor andere wedstrijden. Dus dat zijn leermomentwedstrijden. Dus ja, verder hoeven we daar niet zo heel veel meer over te zeggen. Sta je hier tegenover mij als assistent-trainer. Kees Zethoff gaat nog een jaar door. Samen met jou en ook Mike van Dam, technisch staf, en Marco Korf voor het keepersgedeelte. Wat zijn jouw ambities voor de komende jaren? Hoofdtrainer worden bij bijvoorbeeld Noordwijk? Ik sluit niks uit. Alleen nu vind ik deze rol heel prettig. Dus gewoon met die jongens lekker op veld werken en lekker met voetbal bezig zijn. Ik heb een jong gezin met 3 kinderen, dus dat vraagt ook veel aandacht. En de cursus die kost veel tijd en die vergt best wel wat van je. Dus mocht dat gaan gebeuren, dan duurt dat nog wel een aantal jaar. Maar je loopt er niet voor weg? Nee, ik sluit het niet uit. maar ik loop er ook niet voor weg. Dankjewel, Marcel.